Vanaf dit weekend hebben wij een fantastisch fabelwezensevenement. Tot en met de voorjaarsvakantie kun je reusachtige fabelwezens komen bekijken. Ik kan me voorstellen dat je misschien niet meteen aan fabelwezens denkt als je in een dierenpark bent. Maar er is een hele grote connectie tussen fabelwezens en de natuur en dieren en cultuur. Zo zijn er best wel wat verhalen die te herleiden zijn aan dat mensen waarnemingen hebben gedaan van dieren. En dit hebben omschreven als zij terugkwamen, bijvoorbeeld van hun zeevaart. En dat daar uiteindelijk een heel verwonderlijk wezen uit is ontstaan. Zo wordt er ook wel eens gezegd dat de zeemerminnen eigenlijk waarnemingen waren van zeekoeien. En het leuke is natuurlijk dat wij de zeekoeien hier ook in de mangroven hebben. Voor kinderen hebben we ook een luisterverhaal gemaakt met Dolfje Weerwolfje in samenwerking met Paul van Loon. En Dolfje Weerwolfje die gaat op avontuur langs al deze fabelwezens. Bij elk fabelwezen staat een QR-code. Als je de QR-code hebt gescand, dan hoor je een scène uit het luisterverhaal met het fabelwezen waar je voor staat. We hebben een checklist gemaakt dat je zeker weet dat je alle fabelwezens hebt kunnen zien. Maar voor de kinderen die iets ouder zijn, wij denken vanaf een jaar of 10, hebben wij ook een speciaal duister woud gemaakt. Dat is wat verderop in ons park en daar staan wat spannendere dieren. Daar hebben we ook een heel mooi doolhof gemaakt en daarin zit een minotaurus. En de uitdaging is of jij langs de minotaurus op het doolhof uit kan komen. Wat ik extra leuk vind is aan dit evenement is dat we dit met ons eigen team zelf hebben gemaakt en dat we hier ook maanden mee bezig zijn geweest en dat het nu hier staat. En dat we dit samen met alle medewerkers van het technische team en de plantendiensten hebben kunnen neerzetten. Dat is echt heel erg gaaf. Het maakt het extra leuk. Het meest onder de indruk ben ik van onze vallei met eenhoorns. Dat is een bloemenvallei. Daar zitten roze en paarse bloemen en daartussen staan 5 eenhoorns. Dat vind ik wel echt heel erg gaaf geworden. Dit evenement vindt plaats van 12 oktober tot en met 9 maart. En het zit bij de prijs inbegrepen als je een entreekaartje hebt of een abonnement op Burger Zoo. En alle dagen is het open, dus toegankelijk en kun je de fabelwezens bekijken.